Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Heb jullie net alles opgeruimd? Dus wordt iedereen. Ja. Zou jullie nou niet eten? Dat kan je mij wel vertellen. Maar dan wil je niet jij maken. Oh, dubbele laag erop even. Afgesloten. Ik doe lekker een keer voor deze. Ja, ik wil het lekkerder dan de ruimte. Let's go. Lexie, popje. Oepsie, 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 oepsie. Blij. Dat wordt goed. Niet Guus, kom eens. van je ras. Van je 1, 2, 3. Lexie. Dat gaat helemaal zo. Als je valt op. Oké. Ik heb nog zoveel gezien. Ja. Hippie de piep. Hoera! Ja. Handjes in de hoogte, handjes in de zij. Klap maar met maar mee, want het maakt blij. Kom maar van me staan.